Dan kon je het bijkomen van al het wetter van juster letter op het dag, justerjoen en de alroene nacht. In Wiekel voel me liefst 31 mm. Ja, en dan maar wie Wiekel het wiertste plak van onze provincie. Wel, Joet droegen waar, de zinnen erbij en dan is het toch heel aardig simmerwaar. Wel, de verwachting. Joen nog altijd in de zinnen erbij. Ja, stadig gewoon hebben wij Joen en vannacht toch gewoon eens op dampwaar of mist, want dan blijft het vrij helder. Temperaturen 10 of 11 graden op het Vesterloon, 14, misschien 15 graden op de Arloon. En de wind die komt weer wat meer uit zuidelijke richtingen en die is zwak of matig. Later vannacht wat meer bewolking en morgen een paar buien, maar morgen ik regelmatig de zinnen erbij. Jontje en 20 graden, 6 meestal 20 graden gemiddeld. En de wind die komt morgen uit het westen mee, voor alle zielevenementen. Een matige wind krijgt 304, kan uit een troggezeven vrij krachtig worden. Dan zetten we terug naar het fruitsjoch. Ja, vreedzaam 20 graden, maar nog altijd een paar rein of tongerbuien. Op sneeuw en sneeuw lijkt het te droog te blijven. Dat geldt vooral voor Hoedai. En we zorgen die temperatuur ik wat oprinnen naar zo'n 22 of 23 graden. Vooral ik op sneeuw dat wat warmer was onder invloed van een oost-zuidoostenwind. Nee, het weekend zocht er goed uit als afsluiting van de noordelijke bouwvak. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.